Schiet op. Schiet op. Schiet op, ik heb honger. Schiet op. Hey hallo, leuk dat je weer kijkt naar deze nieuwe video. Mijn naam is Jeroen en het is vandaag vrijdag. Ja, het is niet helemaal onze gewoonte om vast een nieuwe vlog te beginnen als de vorige vlog nog niet online is. Maar ik maak vandaag even een uitzondering daarop. Ik heb namelijk nog wat spulletjes liggen. Een paar cameraatjes, dat soort dingen. Nog een camera. Videocamera, die hadden we eigenlijk gekocht voor helemaal toet. Maar ja, het is toch gewoon een spiegelreflexcamera, dat werkt gewoon beter. Ik heb ook nog dit gitaarpedaaltje, dus dat zijn allemaal grappige dingetjes wel. Leuke dingetjes om te verkopen. Want bij ons liggen ze eigenlijk alleen maar in de weg en misschien heeft iemand anders er nog plezier van. Nou kun je dat natuurlijk allemaal gewoon op Marktplaats zetten of weet ik veel. Misschien heb je vrienden die het willen hebben. Maar er is ook een nieuwe methode. Marktplaats, dat kennen we allemaal wel en daar ga ik het ook zeker op zetten, want ja, het kan werken. Maar die nieuwe methode, dat is Letgo en daar ben ik eigenlijk wel heel erg benieuwd naar. Dat schijnt verkopen in de buurt te zijn, dus ik ga eventjes uitzoeken hoe dat precies zit, of het werkt. En dat is ook waarom deze video dus alvast ietsje eerder begint, omdat ik je dan misschien in dezelfde video alvast een resultaat kan laten zien. En dat zou leuk zijn. Ik begin even achter de computer, want wat ik zou verwachten van zo'n platform is dat er gewoon een website is en dat je daarop al je foto's en zo en eventueel teksten erbij kunt plaatsen. Letgo.nl, dat is op zich vrij eenvoudig dat je daar moet zijn. Nou, en dan zie je de nieuwe app om te kopen en te verkopen bij jou in de buurt. Ja, het moet allemaal op de telefoon. Dat vind ik eigenlijk gelijk al het eerste nadeel. Ik bedoel, er staan overal wel keurig links naar Google Play in de App Store. Op zich goed, maar ik zou toch graag ietsje meer zien op de website zelf. Nou, dan gaan we op de telefoon maar naar de App Store. Letgo. Nou, je vindt hem op zich vrij eenvoudig. Staat gewoon bovenaan. Download en installeer. En dan gaat hij. Open. En dan zitten we erin. Ik kijk eens even een beetje rond en het is echt gelijk al gewoon een allegaartje aan advertenties. Eens even kijken hoor. Een handgemaakte ketting, een batterij, een smartwatch, een riem, laarzen, tv-meubel en ook gewoon een complete boot staat er ook gewoon op. Moet allemaal kunnen. Nou, als je een advertentie wil plaatsen, dan ga je naar je profiel. Dan zie je daar gelijk al, je hebt nog niets geplaatst. En daar is natuurlijk een redelijke eenvoudige oplossing voor, dat is plaats advertentie. Ja, je kunt meerdere foto's uitzoeken. Om heel eerlijk te zijn, ik vind dat een beetje lastig, want zeker omdat ik nu ook foto's gebruik die al iets ouder zijn, moet ik voor iedere foto opnieuw weer helemaal in mijn foto's gaan zitten scrollen. Dat gaat op een computer toch echt makkelijker. Maar goed, uiteindelijk gaat het erom hoe snel je je spullen kunt verkopen, of het een beetje goed afgehandeld wordt allemaal. Want ja, wat mij af en toe een beetje dwars zit aan Marktplaats is, dan heb je iets erop staan en je denkt eigenlijk van, goh, nou ik wil er 60 euro voor hebben, ik vraag er 100 voor. Er belt iemand en die wil dan weten wat je laagste prijs is. Maar al zou je dat al zeggen, dan krijg je nog dat ze daar toch nog onder gaan zitten bieden. Ja, vraag me dan niet wat mijn laagste prijs is. Nou, camera vanaf 3 kanten, het hoesje zit erbij, lenstop zie je er ook nog naast liggen. Dus zo kunnen we verder. Precies 30 tekens. Je mag er ook maar 30 gebruiken. Dus voor welke prijs? 25 euro wil ik ervoor. Nou, korte tekst. Je kunt 500 tekens gebruiken. Dat is ongeveer een half A4'tje. Dat vind ik te veel om op een telefoon te gaan typen. Dus wederom, kijk, ik snap dat ze de verhalen kort willen houden, maar nee, dit is niet handig. Dus, nou, de eerste staat erop. Ik ben benieuwd. Het is vandaag vrijdag en zoals ik gisteren al zei heb ik een ruimte gehuurd in Haaspopcentrum om weer eens lekker te gaan drummen. Nou, ik heb hier alle spulletjes al klaarstaan, dus opbouwen en spelen maar. Provided by Tweak and a Pro. Speak to Joes about the vocals that hit deep in the soul. We combine each of our roles and achieving the goal so people can know. Dat is wel weer handig, dan heb je zo'n ophangsysteem waar je trommel dan aan hangt. En dan halen mensen dit deel los. Dus daar moet ik een sleuteltje voor halen.
Het is nu ongeveer 5:30. Het ging vandaag wat minder dan de vorige keer, maar goed, toch lekker gespeeld. Ik ga weer even opruimen. Zo, het is nu zaterdagavond. We zijn lekker aan het chillen. Je ziet bijvoorbeeld ook Bob. Die zit lekker te chillen. Sof is hiernaast aan het chillen. En je zou denken, deze vlog gaat alleen maar over Jeroen in actie. Nou, klopt. Daar is Jeroen. Ik ben er ook. En nou, je hoort het al, ik mag inderdaad weer in actie. Ja, je gaat eindelijk eens een keer koken weer. Nee, dat is niet waar. Gisteravond heb je ook gekookt, toch? Gisteravond heb ik ook gekookt. Ja. En daarvoor heeft Bianca 2 dagen gekookt. Nou, dat is uniek, want 2 dagen achter elkaar, dat komt eigenlijk nooit voor. Nee, ja, we hebben een deal gemaakt toen we met elkaar kregen. Tenminste, ik heb hem aangenomen omdat hij zou koken. Nou is het inmiddels dat ik wel vaker kook. Vroeger was het 1 keer in de maand, geloof ik. Tegenwoordig 1 keer in de week, 2 weken. Ja, zoiets. Maar goed, gaat aan de slag dan. Moet je niet zo om me heen zitten dralen. Zoals je waarschijnlijk al weet, we hebben een vegan maand. We eten veganistisch. We hebben dus begin van deze week eigenlijk allemaal recepten uitgezocht die veganistisch zijn. Want we eten dus geen dierlijke producten. We hebben er 3 gehad. Woensdag hadden we linzensoep. Toen hadden we donderdag de quinoa sin carne. Gisteren hadden we iets met pinda. Pinda curry. Een soort curry met sperzieboontjes en aardappels en rijst. En, Ja, dus en nu hebben we dan die voor zaterdagavond. En wat hadden wij gepland? Vervallen met walnotenpesto en spinazie. En ik moet wel alvast 1 ding zeggen. Ik moet even naar de auto. Heb ik de basilicum geregeld. En jij hebt het niet eens meegenomen. Ja, ik had vandaag een housewarming van het huis van mijn moeder en zo. En nou, het was daar echt te veel herrie. Ik kon daar niet filmen, dus knip. Ik moest natuurlijk iets meenemen, want je kan niet zomaar met lege handen komen. Dus Bianca die Toen was... heb je het basilicumplantje gegeven. Nee, dat heb ik niet gedaan. Ik kan nog net het verschil zien. Bianca die was zo lief geweest om vanochtend op de werk eventjes een mooi stukje voor me klaar te zetten. Ja, ze kon er niet bij zijn, dus dat heb ik dan maar gezegd van, wat ze het zo jammer vond. Dus speciaal dit voor je uitgekozen en zo. Knippen we eruit. Mijn moeder kijkt ook, hè. Ga jij nou even die basilicum dan uit de auto halen? En een basilicumplantje, want ik ga zelf pesto maken. Nou, dat heb ik ook nog nooit gedaan. Alleen de basilicum die staat dus nog achter in de auto. Schiet op! Schiet op! Schiet op, ik heb honger. Schiet op! Erg hè, baasje gewoon de basilicum vergeten. A few moments later. Ja! Nou, hop aan de slag jij. Dit is een klassiek geval van soort zoekt soort. Maar wie is nou de echte vuilnisbak? Dit is toch weer een nieuwe ervaring voor jou, Ja. hè? Veganistisch koken. Nou ja, dat wel. Al heb ik het gisteren natuurlijk ook al wel gedaan. Maar op zich om te koken is het nog niet eens heel erg anders dan gewoon vegetarisch. Al is dit volgens mij wel de eerste keer dat we de vegetarische producten uit de supermarkt gaan toepassen nu. Dat hadden we nog niet gedaan, toch? Volgens mij niet. En hoe gaat het eigenlijk bij jou? En met de vegan challenge? Nou ja, tot nu toe wel goed. Vind je het moeilijk? Maakt het indruk? Nee, ik was een beetje bang dat... kijk, je merkt het natuurlijk wel met boodschappen doen. Want je moet inderdaad nog ietsje strenger dan een vegetariër de ingrediënten op de verpakking even lezen. Maar ja, dat is eigenlijk het moeilijkste gedeelte. Het koken zelf is niet moeilijk. Waar ik een beetje bang voor was, is dat ik het eten minder lekker zou vinden. Nou, dat is eigenlijk niet zo. In ieder geval ook, terwijl ik al 2 keer gekookt heb. Ja, maar ze kan best koken. Ze denkt wel van niet, maar ze kan best koken. Dus... Maar trouwens, dat heb jij vanmiddag ook meegemaakt. Dat je dan toch ergens bent en dat je iets niet kan eten. Ja, bij die housewarming bij mijn moeder inderdaad. Ik kom binnen en mijn pleegzus die komt heel enthousiast naar me toe van... Oh, ik heb hapjes gemaakt, ik heb ook aan jou gedacht. Speciaal voor jou. Speciaal voor jou, vegetarisch, met mozzarella, geitenkaas. Ja, sorry, maar Bedankt. deze maand veganistisch. Maar Tamara, dankjewel. Ja. Nou, ik had het toevallig vanmorgen. Toen kwam het was niet speciaal voor mij gemaakt hoor. Maar kwam er een collega, zijn vrouw maakt heel veel lekkere dingen. En die had dus, hij weet dus niet wat erin zit. Maar er waren iets van kokoshapjes.
daar kwam hij vanmorgen al mee. Van, oh, hartstikke lekker. Ik zei, nou, nee, dank je. Toen heb ik maar gezegd dat ik net ontbeten had. Ik denk, ja, ik ga niet vragen van, goh, wat is er allemaal in nou, gegaan? ik leg er een paar voor je klaar van de middag. Ja, dat dan weer niet. Maar ja, weet je, hij heeft het niet zelf klaargemaakt. Dus ik ga ervan uit dat er wel ei, boter en weet ik het allemaal ingegaan is. Maar ja, dat kan je dan ook weer kun niet je eten. dus niet eten, nee. Nee, dus dan hoor je later mensen van, oh, het was zo lekker. Bedankt. Bedankt. Oh, bedankt. Is voor jou. Bedankt. Ja, inderdaad, sociaal is het echt wel een heel lastig dieet. Ja. Want ja, weet je, geen vlees, nou ja, dat snapt ook inderdaad niet iedereen. Maar daar kunnen mensen zich nog wel overheen zetten. Maar dat je echt alle ingrediënten uit moet gaan zitten pluizen, alle E-nummers opzoeken en zo. Ja. Over veganistisch gesproken en sociaal zijn, dat valt dan ook eigenlijk wel weer tegen. Want collega's van mij die gaan uit eten en die gaan dan naar een tapasrestaurant. En ik kan dus niet mee. Ik heb het restaurant gemaild van, goh, ik zie dat jullie vegetarische tapas hebben, maar is het ook mogelijk om die veganistisch te maken? En toen zeiden ze, verwezen me eigenlijk gewoon weer door naar de site, omdat daar een allergenenwijzer op staat. Ik heb het nog nagekeken, maar er blijft gewoon niks over. Letterlijk niks. Niks. Gewoon helemaal niks. En ja, in het mailtje zeiden ze dus, ja, we maken gewoon heel veel dingen met melk. Ja, dat gaat dan niet. En wat was het ook weer? Pasta met spinazie en nou ja, pesto die ik zelf gemaakt heb. Was trouwens een interessante substantie. Misschien moeten we het recept even hieronder zetten, want het is wel lekker, dus ik kan hem je aanbevelen. En falafel erbovenop. Maar wordt dus leeg. Is het op? Nou, mijn bordje is vol. Dus we gaan lekker eten. Lekker veganistisch eten. Ja. Nou, dus wij zijn even bezig. Ga maar even nu wat voor jezelf doen of zo. Trouwens, komende woensdag moet je wel eventjes kijken op ons kanaal, want dan komt er een leuke smaaktest. En dat is eigenlijk één die kan niet tijdens de Vegan Challenge. We hebben hem al voor 1 maart opgenomen. Ja, en we hebben het natuurlijk opgenomen, want dan kunnen we nog eens even nagenieten. Dus, dat komende woensdag. Voor nu, leuk dat je keek. Tot woensdag. Doei! Dag! Ja, ik vind het niet echt uitgesproken vies. Maar het smaakt inderdaad een beetje alsof je op tandpasta zit te kauwen.